Archimang, lukumang, archivrouw, lukuvrouw. Anyunsu pusarana seipsa. De ni foroisi i gadri i achtertuin wis peide. Fu mama serna we baro di noord gomit zuid, oost gomit west. Serna seipse karif ko archi de prespartori. En misdon janga brarut. Ja, maar gambo fos mi being, maar bar alades ma odi na trase, de diaspora sobu. We bar de odi, want unufu a nyuserna seipsa. Ja. We accident fu harde sturu, de banyi fu ko archi de prespar nyusu, want nyusu deti de. Nyusu dea. Je verstang archi malukumang. Dan isabi solesa jersa akondere kanti. Ja. Ma une broko wede. Nee. Anotak une broko wede, une vrede. Nee, tuurlijk niet. Want hij komt naar baka. Ja, want Chanda heeft ook aan Brunswijk toch? Mooi zo. Dus hij regeren de paraat. Natuurlijk. Mooi zo. Dan teluku, ala dei, te we verzorgen programma dis. Bra Rut, Ja. archi maluku man. Dan, mi moest go even terug. Umusu. Want luku heeft in rechtszaal. Ik ben maar film. De getuigenverklaring. Die heb sadape. Ja. Per verdachte is je toe. Per openbaar ministerie is bevestigd. Per rechter is bevestigd dat luku na disipsa. Dat met dat over een kassareserve toch. Ja. Ja, de mij leg uit van kong dat usaka sofara. Juist. Want dat money dat hij naar behoor baka. Dat is aan de. Zo. Maar dat is taki dat ma. Nee lobator dat hij. Nee, maar je begrijpt dat if je sapt dat hij is schuldig. Dan is wanneer je fout toch. Dat is aan de. Dan ben je niet eerlijk. Dat want dat je bent niet van plan. Voor je naar donkere kamer. Dat die. Voor stel jezelf de gewetensvragen. Sase Masagambo. Ja. Zo. Want dat ammonina van volk era. Dat is zo. Oké. Dan, want pisting we dan smokkel over Haitian Tori. Vijf venator dat braar. Ja, kijk. Maar als aan het taki en president leggen, als aan het uit ook toe, dat je er nog aan een nou, Haitianen kon naar kondre. Nee. Haitianen ben altijd in een kondre. En toen in de regering Ja. en in het parlement, de man behaalt bepaalde aan. En de regering dat hij belaat alles aan toe. Want als je kijkt op periode om in smakong. Ja. Vanaf 2012 Ja. kom je 2020 om in smakong. Want 32 32.000 Haitianen. Haitian. Is geen probleem, want we gaan niks tegen de Haitianen. Want if de konde worko. De mij ook. Maar je lukt alles samen. Dat je ziet aan de oppositie. De oppositie ik leg uit toe dat je er nog van de komt. Terwijl de oppositie dat is, bij de coalitie. Maar je redt ja zo braar. Me koti mofo. Want mi worko tapalo gaven toch. Ja. En mi sabi. Te a ontschepen bevinden plaats. Isabo met dei. Haitian betanta pa luchthaven. Ja. Ino sabi zijn de. Nee. De man op afisum. Oké, maar dat was aan bezit dan. Miserf no sap fa beseti. De je kon de baka worko de shita drie Haitian no de. De man goed ba. De man het gwe. Oké. Ik verstaan. Maar de tor dat bezet via vreemdelingen die aan de sandat. Ja, ja. Je verstaan. Dus, ano tide tori. Nee. Nee. Dus zeker, wan lopa de, vadema e waka kong. Ja. Den nog kan beschuldigen haar regering die stok. Ja, maar de regering die staat ook toe onderzoeken zaak. Ja. Omdat ze zijn de jaren bezig. Ja. Maar de jaren bezig gaan hoor. Dat onderzoek van de kong dat zoals er gebeurt, het of er gebeurt. Ja, dat gebeurt Want altijd. jere ja. Want de sans na justitietory. Dus de imgoluku suma bij de minister van Justitie. Dat ook toe apisten dat hij. Ja, maar ko archa president. Ja. Meneer voorzitter. En ik hoor soms vragen. Het is goed, meneer voorzitter, dat we hier vragen stellen. Daarvoor zijn we hier. Maar soms moet u de toon van die vragen, meneer voorzitter, goed analyseren. En proberen te begrijpen
wat voor wending men soms aan bepaalde zaken wenst te geven, meneer de voorzitter. En soms jonge parlementariër, die soms beïnvloed worden door senioren parlementariërs. Meneer de voorzitter, ten aanzien van die Haitianen, en let u goed op naar die jaartallen, meneer de voorzitter. Vanaf 2012 tot en met 2020 zijn 32.000 hier gekomen. De Franse regering heeft geprotesteerd tijdens de vorige regering, meneer de voorzitter. En die regering heeft niks gedaan. En IMF heeft al bekendgemaakt dat ze ons gaan ondersteunen met een financiële injectie van 690 miljoen Amerikaanse dollar voor de komende tijd, meneer de voorzitter. En daar nog komt bij kijken dat inmiddels ook de World Bank en de Inter-American Development Bank nu ook gezegd hebben dat ze Suriname, de regering van Suriname, gaan ondersteunen met aanvullende middelen om projecten uit te voeren, maar ook middelen die aangewend kunnen worden voor die begrotingssteun, meneer de voorzitter. Meneer de voorzitter, eerder heb ik gezegd, Koro Kotrangagia Kondre. En we werken hard, maar Gado no libu in de steek. Gado no libu in de steek. Mensen kunnen negatieve opmerkingen maken, ons attackeren, ongunstig zijn naar ons. Maar Gado aishi auroko sawedu. En dit is het resultaat, meneer de voorzitter, op staflevel. Op boardlevel gaan die onderhandelingen door, omdat in de maand juni die overeenstemming te bereiken. Meneer de voorzitter, ik wil gebruik maken van deze gelegenheid om het Surinaams onderhandelingsteam, deskundigen, nationaal, internationaal, maar zeker het Surinaams onderhandelingsteam onder leiding van de minister van Financiën, maar zeker de hoofdonderhandelaar, de heer Karel Eckhout, met zijn team wil ik complimenteren voor de job well done. Zo, dat doe je president Ekba. Dat lijkt feit dat door onderzoek moro voor Alexa Taki. Ja. Dat wil ook. Je verstaan. Want de Franse regering zijn protestnota konto. Ja, maar de regering heeft toen nog doen niks. Want de Fransman beklagen, ja, Tori, dat hier in de Haitianen, te de konja, dat de gua, dat Fransie. Maar de regering, de vorige regering, maar de regering dat nog doen niks ook toe. Ja, toch? Dus ja. De man protesteert qua. Dus asanati, Pamirma Lukumang, asanati, de regering descende op onderzoek asanati naar bottom. Ja. Voor Luku, sana een probleem. Maar nogmaals, vanuit dat programma die zien we het aquí, unab next tegen die Haitiaan. Helemaal niet. Omdat usab dat de man het naar Urokoman. Ja. Dat mij komen, maar ik naar land, alles aan mij doen. Ja. Je hebt dus je hebt de ook toe nodig. Ja. Maar als hij moet gewoon richtig fasie, juiste fasie, ja. dus hij moet handel af, dan is er geen enkel probleem. Dus dat zijn ze gastarbeiders. Dat zijn Euroko. Bueno. Oké. Maar ja, maar zeg ik aan je hebt nou bepaalde man. Ja. Je legt uit, tegen mij gaat op televisie, radio, bepaalde man, die legt uit dat je, de regering is niet doen niks. Nee, na kleptomanie, de man het abi. Ik raad het op. Na kleptomanie. Dus dat je vraag is er af van mij. De man die legt uit, zal de man bij de affissies redden bij de regering. Ja. Toch? Bepaalde de man. Next day moet doen, want look nou. Wacht die wekong. Ja, tuurlijk. Omdat momeku artje wansan even, want if je sab wansan in takeng, Ja. en if je no takeng, yo dede. Dat die. Dat ko artje apis dati. Miele wa toro tachi wa toro em no tachi em yo de wande em no de em yo siji lau. Zo, de gitori. Ja, dus ja, bepaalde man, maar bij de sabtak bij de regering, dat mij legt uit no, aan mij legt uit no, dat je de regering niet doet niks, aan mij is hier hebben we toch. Dat moet leggen uit dat je no. Isap rikanomo voor.
Is dat pad? Na Oostok. Ja, toch? Ja. Ja, toch? Na gebied voor bepaalde man. Ja. Toch? Dan mag wel. Dat de man die bezig aan de regering. Santoki, naar Brunswijk. Mooi zo. De man die bezig is, zit op passie Guinness. Maar de man die, dan dat Na Pran Gromang. Na pran groma. Ja. En dan passie no boom. Van you, de producten voor you in een foto. Fee make money. Juist. Dus de man dat no jaren. Asan be a passie be broko. Ja. De man die bezig nu. Voor asfalteren, apprecie. Voor de smarati, kan komen naar de groente. De gewassen. Naar de tori. Rustig, zonder dat de auto bevasie. Ja. Want dat heb ik bevasie. Ja, zeker. Dus je ziet dat je a regering die zie, e groko, maar saaf, omdat olo dit ook, a bijolo. A krater. Ja, die. Soma jere ja somang. Te de man ga de per nasi. Ja. Dat de man weer brengt tong. De man is links of rechts. Dus dat die. De man is zo ga de visie. Ja. Maar misschien noodgedwongen, uno kajepi. Nee. Maar je sabi, de man op een bepaalde karakter trekt ook. Isab Jarusumang. Dat die toch. Jarusumang. En wat Jarusumang, gevaarlijk soort libismara. Dus if u de 3 maal weer waka, Ja. dat we man vinden een vrouw. Dan kan dat one of de man bij een vrouw. Hij zal alles in het werk stellen. Ja. Voor pora een relatie dat hij. Dat die, maar dat man jaloers. Maar jaloers Maar toch. Jarusu. Ja, toch. En want Jarusu man de in staat voor doen alasani. En hij tak los en vast. Ja. Isabi toch. Isab te pot abongara tap fire. Ja. Hij maakt zo pepper, pep, hij soetu. Je verstaan. Ja. Dus dat je begrijpt dat maar de man dat hij unom luka ding. Nee. Mi apu een pokoe de. Ja. Maar dat o jeng meka archi fom libanga usere. Dat die. Maar Jarusu man me beje meka tapanga dufeng. Want dan no wan budu. Nee, helemaal niet. Want saneng fa president da me senen gwena dungru camera. Dat gwena dungru camera. En stel jezelf de gewetensvragen. Want die is na gewetensvraag ja stel je serefi. Want ino kan naka preti boroko. Die yangai matenyang. Ino kan do asan dati. Dat die. Gado no lop zo. Zo. En asani het begint al te dagen. Je verstaan. Van waka. Ik denk dat hij meka maar arka poko toe, of ino meka maar arka poko. Nee, artje ete. Ino meka arke, dadelijk je meka arke. Dadelijk. Ja. Anga ala teras maka artje. Want ja, want tu tera de mek fout. Ja, tuurlijk, ja. Zo. Want- Mi etak wansani. IMF. A ons staan voor IMF. Ja. Na baka Tweede Wereldoorlog. Ja. Die biji feti be feti. Dat daar feti tapu walo konder boroko. De man repareer. Alek fa we repareer no. Ja, Dat bier de man brasi. op een internationale money-organisatie voor je de konder voor wederopbouw. Af dat IMF daar. Ja, maar IMF, ik zei dat hier, voor wederopbouw van Kondre. Ja. De man dat hier in opasani, voor ikon dat pe, Ja. they take money, of de man leni wa money, Ja. de scattering. Dat is catering. Dat de man dat hier. Nee, daarom maak zomaar even taki. Oké. IMF is controleer. Ja. De man mag. Natuurlijk. De man mag de man leni naar een voorwaarde. Ja. Een voorwaarde belangrijk, meneer de mij tegen dat hier nog met leni, in hem go bij alu, Ja, of ayung de sanati. Nee. In hem go de sanati. No. In chari kondre ontwikkeling. Ja, en hem zo Zeker. goed dat je centrale bank stabiel. Stabiel. Dus alle den to dat de man leg je uit. In kan de dat hier nog we jamoni, de lieblik van lord. Je lieblijk lord, je Je scattering. dansie. Je dansen, je lieblijk ting voor. Bijvoorbeeld. Het is zo'n fire, je vrije lok toe. Ja, je maakt iets aan niet. Je scatter, Ai. dat je alleen vadong, de wiri nati. Ja. Dus dat op een tatje dat je er nou. Dat kan de toef de man staan hier de man. Jongen, beter op bouwen nesi. Dat die toch. Maar dat laat hij. Lati, te financiën, je chari kondre ontwikkeling. Ja. Je bouwt also die de potisma. Mooi En zo. dan ligt die voor je gepleit, hoor. No, Je bouwt also fabriekje poti. Ja. Ja, bij voor meka sensi waka. Je moest meka kondre draai.
Je kan ook tekenen dat er nog scatter, je tekent band kon uit het Je buitenland. zegt tekwan band. Je tekent band kon, CB band te play, je Ko- dansie. Nee, dat is want die is maar een hype. Dat is toch met dat king. Ja, dat is de weet je man dat nap na zelf pressie. Ja. Dat te from dem Ja, futu. ja. Want de no maar seki. Ja. Zo. Dus- Maar boy daddy. A torif EMF, hoe leg uit sana Ja. EMF Ja, tori. ja. Maar boy daddy, de Wereldbank zegt ook ba. Ja, ja. Ja. Dat bek dat daar zo mij op het napu toch. Meneer. Ja. Natuurlijk, no. If you kan IMF en de machine dat je akkoorderen die zie, from op je IMF jepi, nanga voorwaarden, nanga alle de toer dat die en de mas zie dat je go, dat de bangin, de bigi bangen zei taki. Ja, Wereldbank. Wereldbank, IDB. IDB, alle de mannen die, is zie dat no, akkoorderen die zie, u kan doen zaken aan de man. Ja, en de zaak die de moet doen, de moet terus money go in projecten. Dus aan langer de aan takwa moet na patapukuf maak de straat. Dus je ziet een witte Right. jongen in korte broek. Ja. Napu aan een zakken aan money. Dat is keer de wakap sa damay langer ji. Ano dat tiara? Toch, niet Sana toch. sani leg uit. Dan ben ik maar toch, de mooie jepi, bedrijf op, Ja. alleen voor krek akkoorderen zaken. Dus dat jullie keer kan go woroko. Natuurlijk. Ala de gewoon dat die. Want in Marokko, is al mijn man in Marokko in akkoorderen. Ja. Om dat bedrijf van de, Nee. San Brokko in akkoorderen, Ja. Udina Bijolo, Ja, a de- karakter. a karakter, dat mij pot den sensie, dat hier disi, leksam tak ook. En no suma de mijn leni nanga, dus voorwaarden, na scherpe voorwaarden. Ja. If you no horis ref na sanati, dat is een probleem. Dus dat want taki, de man om lukutak ervaren treffen een bepaalde maatregel. Ja. Dat naf zorgen dat san kan go in goede banen. Sa Marokko. Asana nom de Sa- losbandigheid. Sa Marokko. Is geen bakovenwinkel. Ja. Pieter Isaba sa atef de deurswendelaarsstok. Dus Michael op het dorp of minister of op het dorp of directeur, Ja. dat me want Dat- disi. nee, sa Asan Marokko. dat no de. No. Nee. Marokko zo. Onder stringente voorwaarden en na deanga neti impoti anu tapa pols Ja. van economia van kondere. Ja, natuurlijk. Want hier no, je kiest een begin, je kiest 690 miljoen van lenen je kiest. Ja. Dan in een bedrag dat die, de bedrijf zijn vroom, Ja. dat je subsidieert je licentie. Als een euro kost zo. Nee. Een bedrijf, een regering is etak meneer, jouw bedrijf, je moet maken winst. Ja. If je niet maakt winst, dat betekent dat je organisatie, dat je in een structuur vindt boom. Nee. En dan moet ook. De im herstructureren. 6 euro kost. Lukulik bijvoorbeeld SLM. Ja, Ja. sorry, ik ben. Maar dan dat na sani inomak verder trusen en figuenatori. Nee. Want ja, dat is een takkie toch? Ja. Een tak mine, Euroko die 2025 voor Kombaka, met Euroko ja. Een nageslacht. Dat mi Euroko, dus populistische sani, tak mi geweldig. Maar hoor, SLM, we zat 3000 man daarbij, we Ja. paaien man uit de kas voelen. Als een Euroko zo. Nee toch? Nee, dat is populistische maatregel, hè? Ja, dat na dat a afkar kontjisi. Juist. Kartjisi. Wie zeker dat 2025 de mopoti bakken, want ja, goed op pa. Ja, wa. Zijn Euroko zo. Dus de is het caravana. Die met Chimbe zitten wel. Zo, de it karu toch of a lazy. Ja. Dat de kon de chopu. De vooru. Ja, de voor stonka. De stonka. Dat de chopte de goeie na caravana haring. Ja, die van Bram. De win verkiezing. Als dat een euro zo man. No. Nee toch, helemaal niet. Maar dat is gambo. Dus nogmaals, de mijn kiesensie, maar na voor doetori van Kondre move. En uiteindelijk, Ja. a Kondre view, dat uiteindelijk, je moet naar tappen in je voet. Ja. Alle tape chin toch? Dus Je de bij man- zorgi, de de bij man- jeppie. De man tanji jara. Nee toch, van makatanji. Als een euro koso. De man jepi, Ja. imalig. Ja. Fikot napo en in bewijs dat je de kundig voor go om nanga san dat Ja. isabi. Ja. En het is een san apripo juni dat de mo bereiken een overeenkomst Ja. nanga IMF. Ja. Je verstaan. Dus na om een sporenbeleid abi. Ja. Want uiteindelijk, als hij moest de 100%, de mij check alles aan view, de mij tegen dat hier no bedrijven, in de mag studeren morgen, dat in Lusu,
Ja. If a kan, dat de man check ook toe, a koers, de man tak ook toe dat in principe in losing. In losa koers. Dus in feite zei je leg uit, ja. Mhm. IMF na nga Oppenheimer aan nou, want toch? No toch. Niet Want toch. Oppenheimer ne, poti regel je. Je kan dus zeggen wat dan eng. Madam. Alleen aan rente heen. Daarom juist ook. Alek keren no, alek te len sinds a banyi, dat ik len sinds na een geldschieter. Ja. A verschil dat ik bato. Ja, dat was verschil. A verschil dat ik bato. Ja. Ik ga het toch. Ja. Bango te ita keren no, toen er tijd 4%, 3% toen. Ja. Is dat weet toch? Juist. A man de schiet voor dat keren no. Ja, ik ken niet zo geweldig, zo, maar ja, je moet gewoon IT. 80%. Ja. Ja. En if je nou pa man, ama dat ne ko takangayu, a geldschieter. Nee. Ama bi dat sana onderpand op je dat hij. Ja, obije teki. Op je teki. Te banko takangai fosi. Takangai voor Dan, oh, if je taki de onwillig, Ja, dan teji taki er dat was zeer, ja. ja. Dus je ziet Oppenheimer doen aan kondre, ja. Ja. Ja, ik wil geld schieten toch. Maar beginnen aan 1%, 9, zoveel procent. 9,25. Ja. Dan moet je dat keren, als aan ik of ja, de man is nog maar bij me. Maar jaren gaat 12 en 13. Direct aan me opheng. Ja, toch. Want dat ik mijn vertrouwen. Maar, maar gambo. Ik vertrouwen nog de. Oh, kabatuba. Ino, Isa man bereik disi. Ino, monga IMF toe. Vertrouwen hem de. Nog Wereldbank, Ja, toch? nog IDB, o zeg je aan toe. Ja, Je verstand. vertrouwen hem de. Ja. Want if dat nog de, in doro schreef. Dus de jaruso man ka sabi, taki, wawan te pirman boutu dus we waka. Je moet zo. Ja, hij go. Ja, natuurlijk. Je moest go toch, want hier in Mluku de man zei tjara kondre no. Ja, Toch? De regering zei tjara kondre no. ja. De man sap de man ati, dat hier ook een vertrouwde man. De man te man te asana 2, dan 2, want amang tak hier no me vertrouw je. Ja. Zij leg uit. Ja. If one man dit dat zei tjara kondre, pe de man heeft vertrouw, dan want raso san baga. Dat is een therapie Ja, story. toch. Daarom ik de bijis maar bij taki toch. Bijin flong, ano eswaka. En papa lach bij tak wansani, isabi strilon bij ori toch. Ja. Fudi anga sekrepaatu. Ja, bisa bato dat het. Isaba tor Ja, bisa bato dat. da pala stage de matak ena sekrepaatu. Te eilong, eisi alasan sepsa. Maar eisi te di eilong. Don dia. Ah. Eilong eisi Dus walosani. dat-ie. Walosana ne shapasi. Ja. Dus a regering disi, na lek sekrepaatu. Ja. Eisi alasani. Alasan di no bung nanga sambung en mita pasi. En de nak de pure par herding. Ja. En dat na beleid. Dat 100%. Met EI hoor. Ja, ja. Ano de ei. De Lange lange ei. Nee, ja. Nee man, lange ei is voor ijs. Dus dat De die. kouru. Dus dat die. Maar ja, maar zeg gambo. I betekenis maar dat je me kwam poku draai, no? Ja, Of dadelijk je draait het. ja, a poku moest draai. Maar voor oor sluit dan a poku dat. Oh, dan poku dat je sluit. Dan a poku dat oor sluit. Dat de man die sa jalusu. De jarusu De man. argibong. Dan mek de archi Oké. bombo fasi. Oké. Dus disi, af desma, die na teng. Je verstaan. Mek de archi bong. Ja, maar je no iemand ik ben tak over IMF. De man stelt ook toe vast dat je monetaire financiering nog mag vinden plaats. Nee, dus Dat schreef je. je mag druk money. Niet ook. In de markt druk. Meneer, vast, maar ja, er geen niet stijden maar toe. Tak mino danga tanda. Nee, toch als aan de dina, in zijn voor uno A schreef. concept. Nee, uno denk over dat schreef. Uno denk over dat die. Bueno. Uno na, je leno man, we zet kong, we put bedrijven op en we bouwen kong erop. Wan san frigiti. De jarusu man serefi. Want hoeft de daar lanti toch. Ja. Eigenlijk a gran lanti kurtoso. De man pot wan jarusu storu jo wan man dape. Ja, no, serieus. Iya fama is don. Serieus. Meteji. Want a maat servetjes money uit eigen middelen. En dan alleen money ara. Ja, no? Nee. Serieus. Dus de DNA-leden. Na lanti toch. Ja, ja. En de regering moest paiden toch. Dat is zo. Dat is zo. En alleen money no. Nee, toch? Niet toch? Dan was de verworvenheid toch. Ja. Ja, ja. Want daarvoor na Leni de Leni. Epai. Leni na serie. Lena nga Cirkelbouw. serie. Cirkelbouw. Oké, oké. Mi bete wa man walisi. Mi te wa dat if de man be dete, dan is die kathedraal. Ai.
Kada die mooi zo dape. De man batrop tak hier no pater. Luku vasangear. O seri. Dus dat die. So, bayere ja. Ko archa poco. Ja. Pawe denki so. Pawe libi so. Che mami no ma denki. Sone brasa usrefi. You musu ye patrawa. Te ai gonna look to. Sone bondru usrefi. Sone bos bras bakandra. Asan bosh we dik vallen. If you brada da one no to the yepeng. No say sisa da one no to the yepeng. No go taketa marabaka. Nee. Na yepye patrawa. Saibe libiso. So, dat die de, dan alasma in ma masara ng archi. Ja. Fa asan sweetie. Apoku sere fe chari go na ritmo. Ja, Da zeker. wisi best da se fe anti de sere fe tak no. No. Mangam fe anti mtambong. En om doe samen. En mene tijd de jara. Ja, maar deel het om de hoek. Om de hoek. Ja. En daarom meki, we barodi, we taku grantanye, dat un yepu serefina konere disi. Meku libilek wansara na man. Ja, tuku te imita nga wan gayana. I aksama taki, yaf sot konere. Amatang mina gayanis, Dat mag we sa yun stani, we sa Dat mag blaka dat man, we suma imiti, we sa inji. E verstaan. Dus ununa wansara na man. Dus we begrepen dat nana sasa ba yokromo. We barodi en we teji taki. Te wan tradi baka. Dok dena sani. En wan prespartori. Fa president met duan beroep. Tapa minister voor openbare werken. Meka go lukwan fasi. Tapa ukuf nieuwer gevonden weg. Nanga Magenta kanaal. Asan dape nou is chaotisch. Desmai luki soini ai. Omdat je nou een beschadiging wat je met je nego. Je tnapa tapi rem. Ja? Ja. De mana no een drop verkeer fatsoen dape. En met taku grantanye. Uno rei otolek we shwan tap liba. Ja, maar sargambo volgens mij tapu, maar takang asana volk. Tak nono is die COVID de, dus me leggen uit voor liep gezond, liep gezond toe. En tegen liep gezond toe, de mja voor groente mjang, na fruit. Ja, dat im mjang. En if you want make a complete, dat betekent dat im drink voor water. Hoe tak im drink trasani, water in drinken. Dat je liep gezond, want COVID de, en if je doet dat hij, dat je zegt via dat je no, misschien maar een bolwerk atori, maar met dat je ori te wantralis baka. Sobu so. If you no prik ete. Dem go prik. Go vaccineer. Want het is belangrijk dat ik go vaccineer. Me vaccineer. En me raad die aan voor vaccineer toe. No chasi ki go in oso di tarawang. Met aku garantani. Get up, stand